In Leeuwarden is in tegenwoordigheid van de commissaris der Koningin met enige moeite een standbeeld onthuld ter ere van de beroemde Friese stamboekkoeien. Dat geschiedde op de dag waarop het Friese rundveestamboek zijn 75-jarig jubileum vierde. Het was de Nestor van de Friese fokkers, de 86-jarige heer Van der Burg, die de onthulling verrichtte. Friesland is nu dus ook een bronzen koerrijk en dat opent ongedachte perspectieven. Eerbetonen in de jaren 50, goedenavond, want dat beest was iets bijzonders. Het was sterk, gaf rijke melk, prima vlees en vandaar ook dat het 75 jaar daarvoor die titel meegekregen had. Fries stamboek was alleen het vee waarvan de vader en de moeder het ook al waren. Adel onder de koeien. Dat was buiten de grenzen niet onopgemerkt gebleven. Nederland had van oudsher een naam als land van boter, melk en kaas. Dus dat wekte belangstelling voor de dieren die dat allemaal leverden. En zo kwam in de late 19e eeuw de export al op gang. Engeland, Amerika vooral. Wat dan weer bijdroeg aan die trots in Friesland en omstreken. Die koe van ons, wat een beest. Hoe dat op de poten stond. Die melk en dat vlees, dat zat wel snor. Bij keuringen ging het steeds meer over de schoonheid van het dier. Het werd een kunstwerk van de fokker. Een standbeeld. Zo gingen we het al maar zekerder weten. Met als hoogtepunt de jaren 50. Dat vee van ons, zo goed. Daar kon het buitenland toch niet aan tippen. In Leeuwarden ondergingen 925 stieren de najaarskeuring van het Fries rundveestamboek. En deze samenkomst van de mannelijke rundvee-elite trok de belangstelling van tientallen buitenlandse inkopers. Sachverständige Duitsers keurden met kennersblikken de 3- en 2-jährige Bullen en de Jungbullen. Zuidelijk enthousiast werden de Italianen toen ze de Tabelli di Produzione van Friso Evertjes Adema nummer 3 hoorden. Dit is de Adem 21. Er ging een zoon van hem naar Engeland. Die heette daar 88 van de Woudhoeven. En dat de stier overleden of doodging. Toen haalde hij dus niet enkel de dagbladen, de vakbladen bedoel ik, maar ook de dagbladen. En ja, goed, zo kan ik wel doorgaan. De stieren, waaronder vele exemplaren voor een ton verzekerd zijn, leverden tenslotte één grote kampioen op. Namelijk de 2-jarige Zuidhoekster Julius van de fokker-eigenaar Oostenbrug. Schoonheidskoning Julius en de andere bekroonde stieren formeerden vervolgens een indrukwekkende stoet die een zegetocht maakte door de Friese hoofdstad. Op een veilige afstand van Leeuwarden, in Sneek, werden de volgende dag 700 edele Friese koeien bijeengebracht voor de productiekeuring van geregistreerd melkvee. Er was maar één zwart bontras, dat was het Fries-Hollandse veeras en dat was wereldberoemd. Ik ben begonnen met eigenlijk doorsnee goede gebruikskoeien die mijn vader altijd gefokt had en die had altijd als fokdoel ook een koe met een behoorlijke restwaarde. Het was een handelaar die graag naar de markt in Purmerend ging. Dan wilde hij ook een goede koe verkopen als hij klaar was. Als die koe zijn productie voltooid had, wilde hij nog wat overhouden. Dus er waren altijd wel koeien waar wel kilo's aan zaten. We hadden hier vroeger de dubbeldolkoe. De grond was hier dermate duur in vergelijking met Amerika en bijna overal in het buitenland. Dat we wilden van deze grond zowel de biefstuk als de melk hebben. Het was ook een koe als je hem exporteerde, doordat hij niet overdreven genetisch op melk gefokt was. Hij acclimatiseerde in andere landen heel goed. Een Engels vrachtvliegtuig zorgde voor het vervoer van 10 jonge stamboekstieren naar Milaan. Het waren de kwartiermakers voor nog 42 soortgenoten die binnenkort zullen volgen en die zich in het warme zuiden zullen wijden aan de verbetering van het zwartbonte ras. Ze zijn een wereldsucces. De zwartbonte uit Nederland. Een succes van onder meer het FRS, het Friese Rundvee Stamboek in Leeuwarden.
waar de grote veehouders uit de provincie hun beste koeien en stieren laten registreren in fokboeken. Door alleen dieren uit het fokboek te kruisen, kunnen de Friezen de kwaliteit van hun beroemde vee steeds verder opvoeren, is de gedachte. Voordat een dier wordt opgenomen in het fokboek, wordt het gekeurd. Op uiterlijk. Als de boer meent dat het dier aan de eisen voldoet, die worden gesteld voor opname in het fokboek, kan hij een keuring aanvragen. Dan komt de inspecteur van het FRS. En dan kwam de stamboekinspecteur en die ging meten de hoogte, de breedte, de lengte. Nou, al die dingen werden ook vastgelegd. En dan ging hij beoordelen. En dat was destijds het systeem van punten. Een koe zou in principe 100 punten kunnen halen. Maar hij moest al wel 70 hebben om ingeschreven te worden bij het stamboek. En anders werd hij afgekeurd. 90 punten of zo kwam praktisch niet voor. Maar als je een koe van 80 punten had, dan had je een nette koe. Tenminste, qua gezicht. Men let ook op een goed uier. Nou, natuurlijk voor de melkkoe is een goed aangesloten en goed ontwikkeld uier is een belangrijk onderdeel. Daar werden dan ook de meeste punten op verdeeld. Maar als die koe een zwart vlekje aan het been had, dan werd die vaak afgekeurd. Want dat was niet volgens de rasbeschrijving. Dus een koe met een klein vlekje afgekeurd. En dat zijn natuurlijk economisch helemaal niet belangrijke dingen. Het dier is gekeurd en het rapport gaat nu naar het Fries Rundvee Stamboek. Dat zijn kampioenen, Marta's, een hele goede foklijn, al eigenlijk 100 jaar. En ik begin altijd met het beenwerk, want daar moet alles op gebeuren. En dan zie je dat die uiers, die zitten er ook erg goed onder. En die zijn ook steeds beter geworden, dat zie je ook, dit is de laatste. En ook de speenplaatsing is hier ook perfect. Nou, en daarboven ziet u een foto van de boerderij met alleen maar A-koeien. A-koeien? A-koeien betekent 90 punten of meer. In 1974 had ik de kampioenstier en de kampioenkoe. Maar toch is het afgelopen met dat Fries Rundvee Stamboek, hè? Nou, dat zijn uw woorden. U wordt toch in de gelegenheid gesteld om tot het tegendeel overtuigd te worden. Goed je mee? Alles goed? Ja, goed hoor. Mooi. Ja. Al lange tijd geleden. Ja. Kom, Friese koeien horen niet in de strop. Deze koe heeft een extra mooi uier. Ja, super. En ontzettend goede benen. Ja. En dat is het voordeel van Friese. Je hebt bijna nooit problemen met benen. Nee. Die zijn ijzersterk in de been. Ja. Kijk, dat kun je wel zien ook. Ja. De koeien staan hier altijd op stal. En dat gaat probleemloos. Ja. Er staat de oude koe, die is 14 jaar oud. Ja. Die krabt nog met zijn ene achterpoot achter zijn oren. Gewoon op stal. Ja. Dat zijn allemaal dingen. En dat zegt wel iets voor de kenners. Juist. Ja. Dit zijn de oude Friese koeien. In Friesland is het stamboek 100 jaar gesloten geweest. En dat is voor 25 jaar is dat stamboek open gegaan. Maar wij hebben steeds door eigen stieren te fokken dit helemaal zuiver gehouden. Dus dit is het enige bedrijf in Nederland die zuiver Friese koeien heeft. Ja, met eigen stieren. Ja. Elk jaar fokken we er 5 op. Ja. Die dekken alle koeien weer. Ja. En volgend jaar weer 5 nieuwe. Ja. Een stier die een koe dekt. Het is haast folklore uit een verdwenen tijdperk. In de jaren 50 breekt een techniek door die een revolutie in de veeteelt teweeg brengt. KI, kunstmatige inseminatie.
In de jaren 50 zijn de eerste inseminaties gebeurd op kleine KI-stationnetjes. Veehouders gingen zeg maar, vanwege de geslachtsziektes stieren op een station neerzetten. Daar werd sperma van gevangen en dat werd dan vers rondgedeeld in de buurt. Meestal een inseminator op een motor of op de fiets nog. Vaatje achterop, een thermosfles. En daarmee werden de koeien geïnsemineerd in de buurt. Op het moment dat ontdekt werd dat je rundersperma heel goed kon invriezen, kon je het natuurlijk ook in heel Nederland laten bezorgen. En dat bracht natuurlijk foktechnische voordelen met zich mee. Je kon een groter aantal stieren kon je over beschikken. Toen kwam eigenlijk het foktechnische voordeel naar boven. Ik kon zo met gemak uit Noord-Holland van een grote fokstier die bij zinnen, kon ik sperma laten komen. En toen was eigenlijk de hele fokkerij was makkelijker. Veel makkelijker. De fokkerij wordt makkelijker, maar ook riskanter. Kiest een boer de verkeerde stier, dan loopt in korte tijd de kwaliteit van zijn hele veestapel terug. Meer dan ooit draait het na de introductie van kunstmatige inseminatie om het vinden van de ideale stier. Wie een potentiële kampioen in huis heeft, kan rijk worden. Elk jaar zijn er in bijna alle provincies stierenkeuringen. Schoonheidswedstrijden in feite, waar de beste fokkers hun stieren laten beoordelen door een jury van vaak stamboekinspecteurs. Wederom op uiterlijk. En dat waren werkelijk grote feestdagen. Want er stonden hele series mooie stiertjes en die werden dan gekeurd. Maar dat ging eigenlijk in hoofdzaak op exterieur. En ze vonden een grote stier niet zo mooi. Dus die grote stier die werd dan niet zo hoog gewaardeerd. En de mooie, wel goed ontwikkelde dieren, liefst niet altijd een hoogste been. Nou, dat waren dan de mooiste stieren. Daar hebben we grote fouten mee gemaakt, ja. Door blind te staren op die hele mooie bulden, ja. Ja. En de KIV'en die kwamen op. En die kochten hooggepunte, mooie stieren. En toen werden de koeien ook kleiner. Dan zei ik, vinden jullie de koeien niet veel te klein worden? Dan zeiden ze gewoon, dan neem je toch een paar koeien meer. Dat is toch geen punt. Maar ja, daar gaat het natuurlijk niet om. Als je ze wat groter hebt en met meer productievermogen, dat is natuurlijk altijd beter. Maar zo losten zij dat op in hun gedachten. Terwijl ik wou toch gewoon een koe hebben, zo wij ze hier ook altijd hadden, hè, van 1,40. Maar de beweging is zo, dan zijn er ook bijna geen stieren meer die maat op peil houden. Je zakt mee, noodgedwongen, ook al wil je niet. Zo is het gewoon. Het stamboek had de schuld. Het stamboek stond een kleinere koe voor. Ons dubbeldoelkoe. En de mens is een kuddedier. Als de baas dat zegt, dan geloof men dat. En toen we in 67 begonnen, waren de koeien toch wat kleiner. Ja, waren we wel. Ja. We zijn ook weer omhoog gegaan natuurlijk. Hè? En dan gaat het ook door. Toen stond onze grootste koe daar vooraan en die was 1,32. Ja. Ja, en dat zijn nu ongeveer de kleinste. Ja, Zo. Dat is de beweging die er gewoon in zit. Hè? Ja. Want deze koeien bijvoorbeeld, dat is de tweede kalfskoe, maar die is wel 1,40. Ja, hè? Ja. Dus 1,40 is weer terug. Ja. En die staan er wel meer tussen. De mode was kleinere koeien. Nou, dat is oerstandwist. En dat heeft zo lang geduurd voordat daar de ogen voor open gingen. Kleinere koeien, eigenlijk uit mode in de jaren 50. En zoals het gaat met mode, iedereen deed mee. Al gaf het een kleinere melkopbrengst. Toch zouden tegenstemmen niet lang op zich laten wachten. In die tijd van wederopbouw na de oorlog ging het overal over productiviteit. De overheid wou dat, de wetenschap droeg eraan bij en die hield zich ook met landbouw bezig bij de Landbouwhogeschool Wageningen.
Op die school zaten boerenzonen. En die kregen daar hun twijfels over die kleinere koeien. Rommert Politiek bijvoorbeeld, die u net zag. Hij begon het Friese rundvee voor het eerst echt wetenschappelijk te onderzoeken. In de hoop het te verbeteren en te voorkomen dat een ander ras straks beter werd. Stel je voor. Hij deed onderzoeken op een proefboerderij van de Landbouwhogeschool die hij met een assistent mocht opzetten. We zijn hier op een historische plaats. Hier zijn we dus in 1970 begonnen met grootschalige proeven. Dat de dieren onder dezelfde omstandigheden konden produceren. Dat we dus verschillen konden aantonen tussen dieren afkomstig uit Friesland en Noord-Holland. En het resultaat was dat Noord-Hollandse dieren 12% meer produceerden dan de Friese. De Friese dieren hadden wel iets hoger vet- en eiwitgehalte in de melk, maar zoveel liter minder dat het economisch niet uitkwam. Dus toen kwam er een run naar Noord-Holland. Dat zal hard aangekomen zijn in Friesland. Dat kwam hard aan, ja. Al snel komt van de Minderhouthoeve nog slechter nieuws. Nu ook voor Noord-Hollandse boeren. Professor Politiek en assistent Vos zetten een volgende stap in hun onderzoek. Ze vergelijken zowel de Friese als de Noord-Hollandse koeien met een ander ras. De Amerikaanse Holsteins. Daar kwamen hele grote verschillen uit. Die Holsteins die produceerden veel meer melk. Het was veel meer een melktype, terwijl onze Fries-Hollandse was een dubbeldoelras, melk en vlees. En ja, dat vlees dat ging bij die Holsteins er wel af. Die Holsteins uit Amerika, dat zijn van oorsprong gewoon Nederlandse koeien. Die zijn vooral hier dichtbij, Midwoud, Schellinghout, gekocht. Die Amerikanen kwamen hier in 1880, 1890 zelf kijken hoeveel melk er in die emmer kwam. Want die koeien werden niet uit met de hand gemolken. En de koeien die het meeste melk gaven, die hebben ze gekocht voor hoge prijzen. En die zijn naar Amerika gegaan. En daar hebben ze mee gefokt. En die hebben daar echt alleen maar gekeken naar melkproductie. Dus die zijn echt extreem op melk gefokt. Als het maar wit zag, was het goed genoeg. Een groot internationaal onderzoek in 1980, ver weg in Polen, luidt het begin in van het einde voor het Fries-Hollandse ras. In opdracht van de Wereldvoedselorganisatie van de Verenigde Naties vergelijken onderzoekers de melkproductie van koeienrassen van over de hele wereld. Hun conclusies zijn vernietigend voor de Nederlandse fokkers. Er is dus in Polen een proef geweest waarbij men uit alle fokgebieden dus een populatie vandaan haalde. Een doorsnee koppel. En daar bleek dus eigenlijk dat de Nederlandse koe volledig door de mand viel. Toen bleek vooral dat de Holsteins uit Amerika natuurlijk vele malen genetisch sterker waren in het produceren van melk. Ik meen dat Nederland toen op de onderste plaats eindigde, of op de één na onderste plaats. Qua melkproductie? Qua melkproductie. Toen gaf het natuurlijk het grote schrik-effect, want toen ging men ook internationaal zeggen, ja, maar wij moeten toch maar niet koeien in Nederland kopen. We kunnen wel beter anders kopen. Waar verdient u het geld mee? Met de verkoop van vochtmateriaal in binnen- en buitenland. Wat je voor export verkocht, dat waren extraatjes. En de export die liep in het begin geweldig. Totdat er dus de Holstein Friesians kwamen. Hè. Op de middelbare landbouwschool had ik wel al die foto's gezien van die Holsteins uit Amerika. En dat werd altijd afgedaan. Het zijn gewoon uit de kluiten gewassen geiten. En als er minachtend over gedaan werd, zeiden ze van als je de Telegraaf van zaterdag overeind zet, is hij nog breder als die koeien daar. Zo die rollen om bij het eerste zuchtje tegenwind. En goed, dan ben je er zelf nog niet geweest. En dan denk je, nou het zal allemaal wel zo wezen. Alleen dat ik 24 was, ik meen dat het in 273 was. Ben ik zelf met een studiereis naar Amerika toe geweest. En toen zag ik dat het toch wat anders lag. En dat het gewoon best wel robuuste koeien waren. De Nederlandse melkkoe is in rap tempo bezig van uiterlijk te veranderen.
Een en ander is het directe gevolg van het steeds meer vermengen van het Friese stamboekvee met het Holsteiner-ras uit de Verenigde Staten en Canada. Dit is bijvoorbeeld een typisch Friese stamboekkoe. Bescheiden in afmetingen, diepere uiers en tamelijk gespierde heupen. Daarnaast staat een koe die is voortgekomen uit een kruising van een Friese stamboekkoe met een Amerikaanse Holsteiner. Deze koe is veel hoger en langer. De uiers zijn veel sterker. Maar het voor de boer belangrijkste verschil is dat deze koe aanmerkelijk meer melk produceert. Uit Amerika worden behalve enorme hoeveelheden Holstein sperma ook tientallen stieren naar Nederland overgevlogen. En toen heb ik sperma gekocht van Hannover Hill Triple Thread. Dat is een stier die dus eigenlijk een beetje aansloot bij het fokdoel zoals we dat in Nederland wilden hebben. Iets niet extreem in melkproductie, maar wel de gehalte is er goed bij, vet- en eiwitgehalte. En dan is het meestal wel zo, als ik dan om ben, dan gaat het ook echt gebeuren. Dus die hebben we massaal ingezet. Collega's vroegen dan wel eens, waarom doe je dat nou? Want jouw koeien produceren toch goed? Dat hoeft toch helemaal niet? Wat je hebt, wil je houden. Nou, ik zeg, het is eigenlijk heel simpel. Genetisch zijn die Amerikanen gewoon beter. Je krijgt er 1000 liter melk bij. Een boer kent per man 40 koeien aan, dat is 40.000 liter. Ja, dat is 15.000 tot 20.000 gulden. Zo was het toen met de melkprijs van toen. Ja, het is een beetje een simpele rekensom. Ja, rekensommen moet je simpel houden, want dan kan iedereen ze begrijpen. Begin jaren 80 volgen steeds meer Nederlandse veehouders het voorbeeld van pioniers als Kees Sluis. En dan gooien ook de KI-verenigingen het roer om. Ze danken hun Friese stieren af en gaan fokken met Amerikaanse Holsteins. Omdat steeds meer van hun leden erom vragen en omdat ze anders kansloos zijn op de wereldmarkt. Wij zijn in de jaren 80 Holsteinstieren gaan inzetten. Daar was eerst nog heel veel weerstand tegen. Dan zeiden ze van, nou, je krijgt er allemaal koeien van die leken op kapstokken. En je kon de melk wel gebruiken om de leiding door te spoelen. Dat soort opmerkingen kwamen er in het begin. Heel veel, ja. Ja, ik moest erop lachen. Want je weet, jongen, er is geen houden aan. Het deed bij ons ook zeer. Het was absoluut pijnlijk. En je erkennen moet dat je het zoveel jaar verkeerd gedaan hebt. Dat je je meerdere erkennen moet. Maar ja, goed, dan kun je je kop wel in het zand steken. Maar dat is stom. Nou, dan moet je heel snel bijspijkeren. Ja. Een stille revolutie brengt de Friese Zwartbont naar het museum in de jaren 80. Geruisloos verdwijnt het robuuste stamboekvee uit de weide. Slechts een enkele boer verzet zich tegen de nieuwe consensus dat de Amerikaanse Holsteins beter zijn. Kijk, bij de eerste kruising, dan heb je een ras aan de ene kant en een ras aan de andere kant. Dan krijg je dat kruisingseffect, wat ze heterosis noemen, met een mooi woord. En dat geeft een enorme verbetering. De dieren worden groter, dieren geven meer melk. En dat wordt dan beschreven als zijnde een geweldig succes. Maar ga je dan verder fokken met die dieren, dan verwateren die eigenschappen. Nou, dat we dus vooral bij de derde generatie terechtkwamen, kregen we steeds meer een kopie van die Amerikaanse koe. En toen bleek wel dat onder de Nederlandse omstandigheden dat niet helemaal de ideale koe was. De nadelen waren natuurlijk dat het dieren waren die wat slanker op de benen stonden. En het percentage vet was bij sommige Amerikaanse stieren laag. Omdat in Amerika natuurlijk niet zozeer gefokt werd op gehaltes, maar meer op de hoeveelheden melk. En dan denk je van ja, we moeten toch een iets andere stier gebruiken om eigenlijk de soliditeit die de FH-koe had, de Fries-Hollandse koe, om die toch te behouden. Want ja, het is iedere keer zo, als je op één kenmerk erg vooruit wil, ik heb het al een paar keer eerder gezegd natuurlijk, dan verlies je op andere punten. De meest recente ontwikkeling is denk ik dat we een duurzame koe willen hebben. We willen niet meer een koe hebben die echt een productiekoe is en die heel gauw verslijt. En we willen eigenlijk een koe hebben die lang blijft lopen op het bedrijf. En dat wat ook een duurzame, gezonde koe is. Daar fokken we nu op. Heel trooster. Ja.
dit is een topperheer. Ja. Waar ziet u dat aan? Nou, het hele statuur. Hè. Hij geeft aan gewoon... ja, niet alleen hier ben ik. Maar zo wij ernaar kijken, dan denk je ook, daar komen heel veel goeie van. Nou, deze stier ook weer met uitermate best beenwerk. Ja, hij loopt als een speer door het hok, echt dans door het hok. En hij heeft een hele mooie vaste bovenbouw met net de goede spanning erin. Ja. Erg lange stier ook, dat zien we ook graag. En er komt ook hoogtemaat wel van. Die is nu al groot zat. Ja. Ja, dit is echt een hele mooie stier. Hier gaat de strijd om de hoogste eer beginnen. Telkens wijst de jury stieren aan die mooi zijn, maar niet de mooiste. En dan, de hoed is af. Het traditionele teken van de voorzitter dat de kampioen is aangewezen. Onder de Friese vlag staat de koning van deze dag. Kleine Diekes Bonnet II, geboren 15 november 1956. Voor hem en zijn fokker de hoogste eer. Maar een eer voor het ogenblik. Want het volgend jaar zal men ook deze kampioen weer naar de kroon steken.